Welkom, dames en heren. Gefaciliteerd met de mensen dat is geboren 10 mei tot en met 16 mei. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Hier gaan we even kijken en we gaan even recognize that this is a year waar financial abundance komt terug naar jou naartoe. Mensen is nou van op de hoogte. It is so, it says a year, as sommige van jullie dat had verloren heel veel geld. De geld komt best wel terug. We gaan even kijken. It is a year waar ik zie de mensen dat is geboren 10 mei. It is a new start. It is the year of the Omega, the year of the Fool. It is a year of communicatie, but it's a year of dat je gaat even verder in je leven. Je gaat op de ladder, zeg maar zo. Je gaat op de trap. Je loopt op een trap waar je loopt naar de juiste richting in je leven. Sommige van jullie dat was geblind door een situatie is geen meer. Nou zie je duidelijk wat speelt. Dus sommige van jullie dat was geblindeerd door some sort of a problem, some sort of a situatie. De waarheid is nou boven water. Ik zie dat ze komen keihard op een weeskal persoon. En mensen is nou van op de hoogte, some sort of a achterlijke spelletje. Dat was gespeeld. Sommige van jullie hebben gaat best wel issues met de visgreep of scorpionnetje en ramlie of boodschappen mensen, omdat de mensen is nou van op de hoogte en recognize some sort of a situatie. Sommige van jullie gaat some sort of genezing doen met de waterman, weeskal of tweeling. En de ramlie of boodschappenpunten, omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze mensen hebben, jullie gaat een nieuwe start. Misschien is je moeder, dat is een visgreep of scorpion, of je tante of je moeder, je tante, some sort of an issue comes up, okay? Now, you have Omega, the energy van the Fool, als jij was geblokkeerd of kun iets niet goed zien. Het komt best wel goed. Jullie jonge mensen hebben some sort of a probleem. Een jonge man is zoiets als je hebt een blindfold op. Je bent geblindeerd. En dat zit daarop. De extra bericht wat jullie hebben is verleg je grens. Verleg je grens. Whatever the issue, de probleem issue is. It is a year dat je legt of je verlegt je grens, oké? En dat is best wel goed. Dus is een jaar waar jullie gaan je grens verleggen, oké? Als we kijken naar de mensen dat is geboren 11 mei. Je krijgt de energie van de zware of de waarheid. De zware of de rechter. Je gebruikt. En sommige van jullie gebruiken de zware van de rechter over een waterman, weeskal of tweelingvrouw. En mensen is nou van op de hoogte wat deze vrouw heeft gedaan. Er is zoiets als sommige van jullie man gaat even scheiden van deze vrouw. Of er is some sort of informatie dat is nou boven water gekomen over deze vrouw. Sommige van jullie, some sort of an issue met de zus of een broer, family, dikste bij family links, some sort of a problema met dikste bij family lid en dat soort of a ding. Dat is een year van family issues. Kinderen, je moeder, je vrouw, je zus, dat soort of a ding. Maar ik zie dat je gaat even stevig in je schoenen staan over some sort of a oneerlijke situatie dat is gespeeld. Dat is de energie van de rechter. Het is altijd dat je staat stevig in je schoenen. Je laat de mensen weten hoe ver ze gaan. En wat moet er gebeuren. En je staat gewoon goed in je schoenen. Je bent zoiets als je bent niet bang voor wat. En je gaat echt stevig en laten mensen weten hoe ver kan zijn. Het is een year dat sommige van jullie leren hoe je moet dat doen. Dus problemen met familie en zo. Je gaat even laten zien. Hey, dames en heren, ik ben zo. Hier heb ik geen zin in whatever the spelletje is. En mensen is nou van op de hoogte wat hier speelt.
Dan we gaan even kijken. Het is een emotional jaar, omdat with family lid, maar toch pluk de dag. Pluk de dag. Dus het is een jaar waar de universe en je gids zegt, pluk de dag. Geniet van iedere dag. Dat is al wat ze zegt. Geniet van iedere dag. Maakt niet uit wat is gebeurd. Geniet van iedere dag. Van wekens dat jullie moet even leren om laat niemand je dag kapot maken. Oké? Als we kijken aan de mensen dat is geboren 12 mei. Je hebt de energie van de Hierophant. En dat is een aarde energie. Dus je staat balance out this year. And you bring verandering in your world. En heel veel van jullie brengt verandering in your world door buiten een weeskal of tweeling vrouw en een ramlie of boodschatte vrouw even stevig in je schoenen tegen deze mensen en laat deze mensen even weten. Ik speel geen spelletje. Ik ben, weet je, zoals ik ken je vrouw, ik ken je moeder, ik ken een tante, ik ken een zus, ik ken een supervisor. Maar het is zoiets als je bent een manager of wie je bent. Het is een situatie waar je brengt some sort of verandering. En waarom is dat je laat deze mensen even weten, hey, een situatie is te ver gegaan. Het is zoiets als jullie hebben en jullie laten mensen, je brengt transition van wekens dat je recognize dat mensen hebben soms soort twee mensen hebben samen echt proberen jou even uit de haal te maken of alles uit je mouw te houden en je staat stevig in je schoenen en denkt nee, ik ga het niet zo. Dus heel veel van jullie, je staat in je recht en je gaat echt de energie van nee, het gaat niet lukken. En sommige van jullie gaat even mensen laten weten, hey, daar moet het gewoon veranderen, omdat de manier hoe we met elkaar omgaan, dat kan niet. En ik zie dat sommige van jullie gaat dat even duidelijk laten zien. De gelukskaart en je number is number 5 in this year, verandering. En je gelukskaart, it is wees lief en zacht voor elkaar. Wees lief en zacht voor elkaar. Dus whatever the issue, het probleem is, je wees lief en zacht voor elkaar, maar je laat mensen weten hoe ver moet ze gaan. Nou, we gaan even kijken de mensen dat is geboren. 13 mei. En de energie van 13 mei is dat je brengt een cycle en nog een aarde energie. Dus het is een goed jaar voor jullie. Je heeft de energie van Saturn, maar ook de energie van je brengt discipline, balance and discipline in your world. And whatever the financial instability is, you bring back stability, okay? Dus a cycle is over. En je staat echt stevig op tegen some sort of instability dat mensen wil in je world brengen. En weet je staat echt stevig en je laat mensen weten, nee, het gaat niet zo. En je geneest je financial stability en je beschermt jezelf en je financial stability op dezelfde tijd. Dus het is best wel some sort of unrealistic situatie dat mensen wil creëren in je world en je bent zoiets als nee, deze cycle moet nou over. Dus het is een jaar dat je focus on your money, maar en focus on je geld, op je geld, maar je laat mensen weten hoe ver moet ze gaan. Dus je hebt 2 keer 9, een cycle wordt geover. Een cycle wordt echt geover. Voor een maagman.
een cycle wordt echt gehouden voor een Ramli of boodschap vrouw. Mensen is nou van op de hoogte. Dus 99, de world is 21, 21 is 3. Dus 399 zijn jullie number. 399. En de bonus card is op eigen been staan. Dus je gaat echt op je eigen been gaan staan, oké? Het is zo, het says, ja, je laat mensen jou even around gaan lopen en dat soort van dingen. En dan je gaat zeggen, nee, ik ga op mijn eigen been staan. Ik laat mensen zien dat echt, je kan niet zo over mij lopen. Ik sta op mijn eigen been, oké? Je pakt mij niet zo aan. En dat is goed. Mensen dat is geboren op 14 mei. Je hebt de energie van innerlijke kracht. En dat is endurance. En dat is, je zoekt innerlijke kracht om soms soort van problemen. En mannen voel this echt in this year. Zakelijke man, oude man. Maar de vers van jullie, het is zo, het is jullie gaat best wel de innerlijke kracht vinden om over allerlei oneerlijke situatie en spelletje te creëren. Vanwege doordat je bent nou van op de hoogte dat als jij niet jezelf even gaat redden, niemand gaat je redden. En dat is een situatie. En je gaat even recognize, ik moet mezelf hier redden. Ik moet mezelf hier redden in de dingen dat is gebeurd. Vanwege dat niemand op mijn rug, ik moet zelf even gaan staan. En ik zie dat dat gaat heel veel van jullie leren. Mannen krijg ik echt moeilijk, oude mensen misschien overlijden, familielid, dat soort van dingen. Verdrietig situatie. Maar voor vrouwen, je gaat de kracht vinden om even stevig in je schoenen te staan in this year. Je leert jezelf dat, oké? De energie is 8, 3, 8 en 3. 8 en 3, dat is 11. Dus duality, divine justice, balance. En zo is het een portal open up voor jullie, waar je kan connecten met je, met jezelf, je eigen zelf, dat soort van ding. En wat je krijgt is, neem de tijd. Neem de tijd om jezelf terug te vinden. Neem gewoon de tijd, oké? Sommigen van jullie hebben tijd nodig om te genezen. Genezen van alles wat is gebeurd de jaren daarvoor. Neem de tijd. Neem de tijd. Vind je eigen kracht terug. En dan kan je vooruit gaan, oké? Dan mensen dat is geboren 15 mei. Het is een jaar waar je stapt terug van alles. En je gaat even innerlijke kracht zoeken. Je stapt terug van alles. Je gaat innerlijke kracht zoeken. Je gaat even nou recognize en achterkomen wat het is, wie je bent, wat wil jij, hoe wil je je leven oppakken en vooruit gaan. This is a new year. Je gaat even voor jezelf even een nieuw plan gaan maken. En dat plan gaat je echt veel succes brengen. Waar financial stability komt binnen. En mensen wil nou recognize wie ze zijn. Is dat je komt jezelf tegen, maar even in een goede manier. Omdat je gaat op zoek naar jezelf. En door dat krijg je ook goede ideeën dat jullie kunnen echt iets voor jezelf gaan doen en geld kan verdienen daarmee, oké? En als je dat doet, je gaat even beginnen met iets waar je gaat heel veel geld verdienen. En je krijgt best wel goede ideeën in this year om te gaan verdienen daarover. En dat is goed. Dan we gaan even door en wat zien wij de energie van de Vier van Pentacles. De energie van de gehangde man is altijd voor jezelf. Innerlijke, je gaat voor innerlijke antwoorden. Antwoord in jezelf en niet buiten jezelf. Oké? Dus heel veel
Dingen ga je leren. Misschien sommige van jullie gaat yoga beginnen of tai chi of dat soort van dingen. En daar kom je jezelf tegen. Nummer 12 is 3, 4 en nog 8. 12, 3, 4 en nog 8. Je bonus energy is sla je vogels uit. Oké? Dus je gaat jezelf uitlaten. Precies als wat de gehangde man energy. En dit is zo machtig. Dit is zo krachtig. En dit is goed voor jullie. Om even te slaan je vogels uit. Omdat dit is goed. Dat is hoe je voelt. Omdat je krijgt genoeg informatie daar. Je leert iets over jezelf. En dat is best wel goed. Dan kijken we de mensen dat is geboren op 16 mei. En voor jullie vrouw, ik zie jullie vrouw dat is getrouwd. Met een Ramley of boodschap man. Je verlaat deze man. Vrouwen dat is getrouwd met een Ramley of boodschap man. Je gaat deze man verlaten. Omdat je recognize dat deze man is niet goed voor jou. Je recognize, je komt achter, je denkt, ja, waar zit ik hier met jou? En ik weet dat dit is niet goed. En nou, dit is de year dat ik ga beslissen om jou te verlaten. Vanwege doordat dit is niet goed. Deze relatie, deze situatie, deze huwelijk, deze band, wat het is. En jullie vrouw gaat stevig op in je schoenen staan. Mannen en vrouw, zakelijk, mannen en vrouw ogen gaat stevig in je schoenen staan tegen een ramman. En je laat deze persoon even zien, hey, wat je zit te doen alle tijd, het is nou over. Het is nou over. Ik ga een nieuwe start opzoeken. Ik ga een nieuwe baan zoeken. Ik ga een nieuwe relatie zoeken. Ik ga een nieuwe huis zoeken. Maar dit doet echt niet meer met jou. En dit is een duidelijke signaal van mannen en vrouwen tegen deze Ramley of boodschappenman dat het gaat niet meer lukken. Ik accepteer het niet. Dit is niet wat ik wil. En toedeldoe met die onzin. Vanwege ik ben nou klaar hiermee. Dit is een krachtige antwoord. Krachtige situatie voor jullie. Materialistic stability, creativity, rustig. Materialistic stability. De Empress is liefde. This is a STIER mensen energy. De Empress is liefde, maar ook financial stability, de second house, oké? Dus het is de huis van liefde en de second house. En dit is krachtig. Dit is een krachtige jaar voor jullie stiermensen. Mensen dat is geboren 16 mei. Nou, je extra kaart is het geluk lach je toe. Het geluk lach je toe. En dat is best wel waar met de energie van de keizerinnen. Is dat je geluk kom je naartoe, oké? Dus het is woord een gelukkige jaar vanwege het zet het geluk lach je toe, oké? En this is good. Dat betekent dat je geluk komt terug en deze man, deze Ramley of boodschappenman, dat heb je verbruik en gebruik je en creëer heel veel problemen voor jou. Het is nou over voor deze man. Je gaat vooruit gaan in je leven. Je laat deze mensen achter jou. En je kiest voor een positieve richting vooruit. Dus ik hou van jullie als je wil een verjaardag lezen om te zien wat komt op voor jullie in this year. Het is niet te laat. Even on de bel trekken. Ga op de website kathye.nl. En ik zeg namaste. Niet vergeten om te delen. Thumbs up. Ik spreek jullie. Namaste.